groot onderzoek moet duidelijk maken wat er met de Zeelandbrug moet gaan gebeuren. Is een grote opknapbeurt een optie of moet de brug misschien gewoon helemaal vervangen worden? Stel je voor. En verder in deze Zeeland nu. 12 jaar geëist voor verminken slachtoffer. En heipalen krijgen nieuw leven. Goedenavond. Er start een groot onderzoek naar de Zeelandbrug. Die is op leeftijd en er moet besloten gaan worden over de toekomst van de brug. En op dit moment is verslaggever Jannes Goedbloed daar bij de Zeelandbrug. Jannes, om wat voor onderzoek gaat het? Nou, er is hier net het startsein gegeven. De provincie ondertekende een overeenkomst met de TU Delft en meerdere bedrijven voor een meerjarig onderzoek naar de staat van de brug. Want ja, de levensduur van de brug loopt ten einde en de provincie wil weten of er een renovatie nodig is of dat misschien wel die hele brug vervangen moet worden. Ja, vervangen, Jannes. Zeeland zonder Zeelandbrug, dat kan toch helemaal niet? Nee, het is zeker een icoon voor Zeeland, Mirjam. En daarom ben ik ook de archieven ingedoken op zoek naar oude beelden van die prachtige brug. Begin jaren 60 werd duidelijk dat de veerverbinding tussen Zierikzee en Cats de toenemende verkeersdrukte niet meer aankon. Daarom werd in 1963 gestart met de bouw van de ruim 5 kilometer lange brug. En 2 jaar later werd hij opgeleverd. De openingsceremonie werd uitgevoerd door koningin Juliana. Op dat moment was het nog de langste brug van Europa. Dat duurde tot 1972, toen er in Zweden een nog langere brug werd geopend. Een leuk feitje, in die eerste jaren heette de Zeelandbrug helemaal nog niet de Zeelandbrug. Bij de oplevering was het nog de Oosterscheldebrug. En pas in 1967, 2 jaar na de oplevering, kreeg de brug zijn definitieve naam. De bouw kostte destijds 83 miljoen gulden, omgerekend zo'n 37 miljoen euro. En dat geld moest worden terugverdiend door tol te heffen. Het plan was oorspronkelijk om de brug na 13 jaar tolvrij te maken, in 1978 dus. Maar de onderhoudskosten bleken wat hoger dan gedacht. Er was onvoldoende rekening gehouden met de rol van het zoute water, waardoor het beton extra behandeld moest worden. Pas in 1993 werd de brug uiteindelijk tolvrij. En sinds 2016 is de brug ook officieel een rijksmonument. Ja, maar wie weet gaat hij dus tegen de vlakte. Jannes, wie bepaalt dat? Nou, die keuze ligt uiteindelijk bij de provincie, maar die bepaalt die keuze natuurlijk wel op basis van dit onderzoek. En gelukkig stelt de projectleider ons een beetje gerust. Er zit vaak nog wel wat verborgen sterkte in dit soort constructies. En er zitten veel veiligheidsmarges op. Dus de burger hoeft zich echt geen zorgen te maken dat de brug onveilig wordt. Wat we nu gaan doen moet vooral aanvullend zijn op alle berekeningen die we gedaan hebben. En eigenlijk een betere voorspelling geven van hoe lang we er nog mee kunnen doen. Ja, dit onderzoek is, je zou kunnen zeggen, een gezondheidscheck. We willen weten hoe het met de patiënt is. Hoe is het met de vaste delen, de betonnen delen met name. Die zijn hier en daar niet best. Maar ik wil zekerheid. Tegelijkertijd moet er wel wat aan die brug gebeuren, want er rijdt tegenwoordig veel meer verkeer over dan oorspronkelijk gepland. Daardoor gaat de brug de geplande levensduur tot 2035 misschien niet halen. De metingen moeten echt uitwijzen hoe de brug er echt voor staat. Maar ja, ik denk dat het nog echt te vroeg is om te zeggen of die tegen de vlakte moet of dat we hem gaan behouden. Het is een icoon, dus het liefst houden we hem gewoon overeind. Wanneer gaan we horen over de uitkomsten van dit onderzoek? Ja, dat is nog niet helemaal zeker. Ik hoor meerdere dingen hier. Ik hoor 1 jaar, 2 jaar, 3 jaar. Het is in ieder geval een meerjarig onderzoek. Dus het antwoord op de vraag wat moet er gebeuren met de Zeelandbrug moeten we voorlopig nog even afwachten. Spannend, dankjewel Jannes. Het Openbaar Ministerie heeft een gevangenisstraf van 12 jaar geëist tegen een Duitse man van 35. Hij zou een vrouw uit Burghaamstede hebben geprobeerd te wurgen, zwavelzuur over haar heen hebben gegooid en later ook nog brand hebben gesticht bij haar woning. De verdachte heeft bekend, maar zegt dat hij gedwongen werd door de ex van de vrouw. Zij heeft zware brandwonden opgelopen door de zuuraanval en heeft daar blijvend letsel aan overgehouden en littekens. Een uitgebreid verslag van de rechtszaak vindt u later vandaag online. 18, 19, 20, 21, 22. Het leek wel een schoolreisje vanmorgen in Oost-Soeburg, maar de aanleiding was eigenlijk helemaal niet zo feestelijk. Het zijn de leerlingen van de Parelburgt die vanaf vandaag met de bus naar school moeten. Na de brand 2 weken geleden was hun schoolgebouw niet meer te redden. De komende tijd krijgen de leerlingen hier les in Vlissingen, waar ze voor de gezelligheid toch maar wat ballonnen en vlaggetjes hebben opgehangen.
Hoe lang de Soeburgse kinderen hun taal- en rekenwerk in Vlissingen zullen moeten maken, is nog onduidelijk. Tankstation Deehoeven in Tholen ziet er nu nog sober uit, maar krijgt binnenkort waarschijnlijk geel-rode Shell-kleuren met verlichting aan deze luifel. Iets waar natuurvereniging Tholen niets van snapt, omdat bij de bouw 15 jaar geleden was afgesproken dat niet te doen. Het tankstation staat midden in een open weidse polder. Als daar wat nu het plan is, gele rode strepen opkomen en verlichting, dan is dat ten koste van het landschap. Waarom moet die verlichting op dit tankstation hier komen? Voor de uitstraling van het station en de compleetheid van het station. Ja, dat vind ik echt onzin. Dit is de meest markante plek op Tholen die je kunt bedenken voor een tankstation. Bijna al het verkeer van Tholen komt hier langs. Het is absoluut duidelijk dat hier een tankstation is. Het college van B&W maakt in oktober bekend of de verlichting er inderdaad mag komen. Weet u nog die 7000 heipalen die uit de oude sluis in Terneuzen werden gehaald? Die stinkende, rottende palen. Nou, die hebben een nieuw leven gekregen. Bij de sociale werkplaats Dayton in Hulst maakt Mario er klokken, dozen en telefoonstandaards van. Dat heeft het personeel geweten, want tijdens het drogen was de stank enorm. Bij hem dat hier binnenkwam, daar kreeg ik er echt hoofdpijn van. We stonden helemaal aan de achterkant, maar tot voren stonk het enorm. Het was echt vies. Bijna alle 7000 palen zijn gebruikt voor bodemonderzoek. 2 ervan voor deze gadgets. En mocht je nou zin hebben in zo'n nieuw souvenir? Helaas. Ze gaan naar de bouwers en betrokkenen van de nieuwe sluis. Het is zo uniek dat we er maar een aantal van hebben. Nou ja, ik denk van de houdertjes een 200, de klokjes maximaal 20. We hebben natuurlijk niet meer hout, nou, dan houden we het op. En deze dozen, die krijgen tijdens de opening van de nieuwe sluis een prominente rol. Maar hoe? Dat moet nog geheim blijven. Er is een woud aan regels in Zeeland als het gaat om bed and breakfasts en het verhuren van woningen aan toeristen. Het is in elke gemeente anders. Wel zie je dat steeds meer gemeenten de regels aanscherpen. Het toerisme in Zeeland groeit. Steeds meer gemeenten maken daarom regels om ervoor te zorgen dat het voor iedereen leuk blijft. Maar die regels zijn overal anders. Middelburg wil bijvoorbeeld de regels voor het beginnen van een bed and breakfast aanscherpen. Vooropgesteld, Middelburg is natuurlijk gewoon een toeristische trekker en iedereen blijft gewoon welkom in Middelburg. Wat we willen door nu regels te stellen voor de verblijfsaccommodaties is dat we daar de onbeperkte groei, dat we die enigszins afremmen. Maar goed, dagjesmensen en zo, ja, die komen toch wel. Dus daar kunnen we ook heel weinig op reguleren. Het gaat hem puur om dat wij niet ongebreideld de verblijfsaccommodaties laten groeien. Margreet Leidekker uit Zierikzee heeft zelf ondervonden wat er kan gebeuren als er geen regels zijn. Vorig jaar zijn er 2 woningen bij ons in de straat verkocht. Dat zijn gewone courante woningen, bedoeld om met een gezin in te wonen. En later bleek werden die gesplitst en eigenlijk alleen bedoeld voor commerciële verhuur aan toeristen, arbeidsmigranten. Wat is eigenlijk het bezwaar tegen een bed and breakfast in straat? Voor sommige mensen heb je gewoon overlast, maar een belangrijk argument is natuurlijk ook van dat 2 courante panden aan de woningmarkt worden onttrokken. En zeker in deze tijd lijkt me dat ook totaal ongewenst. Hier in het centrum van Vlissingen mogen huizen beneden de €355.000 niet gebruikt worden voor de toeristische verhuur. De gemeente wil die huizen beschikbaar houden voor de woningmarkt. En ook in Middelburg mogen woningen onder die prijs niet toeristisch verhuurd worden. Want wij zien dus, dat speelt op heel veel plekken in Nederland, dat tweede woningbezit of Airbnb heel erg vastgoed gedreven is. Dus mensen kopen zo'n object, zo'n woning, om daar kamers in te maken of een hotel van te maken, puur om het rendement. In veel andere gemeenten, zoals hier in Terneuzen, gelden veel minder strenge regels voor bed and breakfast. Zo mag je in Terneuzen een bed and breakfast hebben met 7 kamers, maar in de gemeente Veren maar met 2. Tweede woningen zijn in Terneuzen overal toegestaan, terwijl die in andere gemeenten in dorps- en stadskernen verboden zijn. De bewoners in de Weststraat in Zierikzee zien duidelijk voordeel van de regels. Inmiddels heeft de gemeente Schouwen-Duiveland de regels aangepast voor bed and breakfast. Wat vinden jullie daarvan? Een verbetering, maar wij hadden het graag nog wat strenger gewild. En zouden deze bed and breakfast er gekomen zijn als die nieuwe regels al gegolden hadden vorig jaar? Dan denk ik dat degenen die nu eigenaar zijn van het pand de panden niet hadden gekocht. De
provincie wil binnenkort met alle gemeenten afspraken maken over de regels voor toerisme om ze beter op elkaar af te stemmen. Veel mensen en dieren konden wel wat verkoeling gebruiken vandaag. Het was zonnig en het werd 27 tot 29 graden. Morgen minder warm met 21 tot 24 graden, net als de dagen erna. Maar het blijft droog en er is geregeld zon. Ja, en tot slot ga ook nog even naar onze app of website. Want daar vind je het antwoord op de vraag wat er met de wijn is gebeurd die in de beker zat van de koning gisteren. Dat was dus deze enorme beker, een 16e-eeuws exemplaar. En Willem-Alexander is de enige in de wereld die daaruit mag drinken, want hij is markies van Veere. De beker zat tot de rand toe gevuld met Chablis en hij dronk maar 1 slokje. Dus wat doen ze dan met de rest? Naar verluidt ging er 1,5 liter wijn in. Nou, dat dus online en op de socials. Tot zover Zeeland Nu. Fijne avond.